YouTube Kutgeluid met Gijs. Hey bakvissen en welkom bij een nieuwe video. Wat doen wij vandaag? We doen weer Bloons Monkey City. Maar de enige serie die nu loopt, doen we gewoon lekker toch. Genieten. Wat ik ten eerste wil melden. Fucking bedankt. Jongens, weet je hoeveel subs we hebben? We hebben, even no shit, fucking 450 subs. De 500 zitten er aan te komen. Ik wil het graag kunnen opnemen dat ik de 500 krijg. Oh, wat is dit? Godverdomme, wat ben ik niet blij met die subs. Ja, we waren bezig met de 300 subs special. Ben ik aan het voorbereiden, samen met andere mensen. Nou, eigenlijk is het andere mensen aan het voorbereiden. Ik doe eigenlijk geen ene fucking reet. Maar het komt erop neer. Hey, gekke man. Hey. Oh, dat is zo'n help level waarbij je iemand moet helpen. Wat is dit geluid? Oh, dit is ook zo'n help level. Ah, lachen. Ik wil nog zo'n help level. Waar is zo'n help level? Nou, tenminste, vet Gers. Van die subs. Wat ik alleen wil melden. Is dat die special eraan komt. Het is de 300 sub special. Want, de afgelopen week is het. Heb ik net zoveel abonnees gekregen. Als normaal in een whole fucking jaar. Dat is insane. Dat is dus 52 keer zo snel als normaal. Nou, dat wou ik dus even melden. Ik ga even helemaal los, dat is insane. Wat wou ik ook weer kopen? Oh ja, ik wou zo'n banana farm kopen. Die kost 2000. Dus dan hebben we nog wat geld nodig. En dus gaan we land veroveren. Attack. Nee, gewoon attack. Gezellig muziekje zit eronder. Vind ik altijd zo mooi. Ik zet even voor mij de muziek harder, dat jullie er geen last van hebben. Zo. Het is zo verleidelijk om mee te zingen aan deze muziek. Om mee te neurien, zeg maar. Alleen, ik weet dat als ik dat doe, dat editen dan heel moeilijk gaat worden. Zo. Kijk dan. Kijk eens een gekke man. Het meeste dat ik wil melden is dat ik het pittig insane vind dat we fucking 450 subs hebben. En dat vind ik oprecht insane. Dat is gewoon niet te begrijpen, zeg maar. Het is echt best wel veel. Zo. Maar dit gedeelte van de muziek, dat snap ik. Is dat nou niet? Ik bedoel, snap ik niet. Maar is dit nou een accordeon of zo? Ik snap het niet helemaal. Oh, die kunnen we ook nog upgraden. Laten we daarvoor gaan sparen. Hoewel er nog maar één ronde komt. Dus niet heel nuttig meer. Nou, oh. Hopelijk krijgen we hem nog. Joh, ik denk dat we gaan verliezen. Ik denk dat ik hem geen eens meer kan kopen, omdat we het nog al zijn uitgespeeld, dit level. Zo. Als het goed is, zou je dit spel wel rond de 5 uur achter elkaar kunnen spelen, zonder je te vervelen. Probeer het maar eens. Het kan. Ik heb het ooit wel eens onmobiel een keer een uur achter elkaar gewoon gespeeld. En ik kon ook best gewoon doorgaan. Nou, meer dan een uur zelfs. Ik was geen eens van, nu ga ik stoppen. Van, ja, ik kon er gewoon lekker doorgaan. Dat pad, dat ga ik later doen, maar we hebben nu geld. Nou, joh, het is toch zo goedkoop. Ik wil het wel mooi houden, hè. Jezus Christus, is dat zo duur? I didn't know. Songfestival pro's. Ja. Enough. Goud? Oh. Nee. €2,38? Zodat je een goudpad hebt?
Dat is insane. Oké, we moeten nog wat geld hebben. Supply crates. Wie doet dan supply crates? Zo. Ik wil trouwens ook zeggen. Ik heb de afgelopen maand 100% geen serie en alleen maar specials geüpload. En Sliderio is ook een special, zeg maar. Nou, eigenlijk niet echt series heb ik gespeeld. Maar ja, ik vind eigenlijk van die random games tussendoor wel leuk om te doen. Maar series zijn ook wel chill. Waarom doe ik mijn hand achter mijn stoel? Want ik ook... Wow. Hey, Sharp Shurikens. Kijk, nu kunnen ze door twee ballonnetjes. Zie je? Gaat ook veel beter. Dus dan kunnen ze één blauwe in één keer kapot tikken en twee rode achter elkaar. Alleen is het denk ik niet echt nodig. Ik hoor allemaal gekke muziek hier. Oh ja, ik heb dus een probleem. De 500 subs gaan de komende maand waarschijnlijk komen. In een maand denk ik wel dat het gaat lukken. Wat moet ik doen als special? Moet het een challenge worden? Ik ga geen horror game doen. Dat heb ik met Berend afgesproken. Ja, god. Nou, dat was weer een gekke reclame. Zo'n reclame waarbij je een stad moet bouwen. Maar dat ook niet vanuit de tegenwoordige tijd. Nee, van fucking verleden. Hoeveel minuten ben ik al bezig? Ik heb geen idee eigenlijk. Komt omdat ik eerst heb gekloot met het scherm. Mijn scherm? Dat wou niet werken net. Het was echt heel kut. Mijn computer die had waarschijnlijk... Op een of andere manier had mijn computer ingesteld dat hij mijn scherm wou gaan negeren. Ik denk dat ze ruzie hebben of zo. Want, oh god. Wat is er mis, computer? Zo. Het is zo verleidelijk om dit lied mee te zingen. Het is insane. Maar tenminste... Ik heb eigenlijk geen 100 subspecial gedaan. Oh ja, die ene video met Bas. Klooi op Kroepcraft. Moet niet zo mooi zijn. Maar hoeveel subs hebben we? 400. Hoeveel had ik een maand geleden? 180. Ik vind het ook niet leuk hoor. Wat moet ik doen met al die subs? Oh god, ik heb geen idee wat ik eigenlijk... Wat je ziet van die YouTube kanalen van... nou weet ik veel... Ook rond de 500 abonnees, zeg maar. Die echt fucking pro kwaliteit hebben. Dat ik echt denk van... moet dat al zo... Oei. Ja, die gewoon echt niveautje high quality content hebben. Maar moet ik ook high quality content hebben? Waarom moet er dat? Zo. Mijn missie voor vandaag. Ook al duurt het video dan misschien langer dan 10 minuten. Is dat ik die banana farm kan gaan plaatsen. Dat lijkt me wel gers. Misschien ga ik in deze video knippen. Maar misschien ook niet, omdat ik lui ben. We zullen het zien. Misschien wil ik hem vandaag online hebben. Dan ga ik niet knippen. Dat denk ik eigenlijk. Ik ga waarschijnlijk niet knippen. Wat wel chill is aan dit spel, is dat je geen muziek eronder hoeft te verzorgen. Dat is gewoon al bij dit spel. Sorry. Beetje gek. Ik bedoel, in Minecraft. Ja, je kunt er wel die muziek opzetten. Laten we zeggen... Nee, ik hoef geen free bluestone. Laten we zeggen, Minecraft muziek is niet geweldig. Kunnen we het kopen met bloonstones? Top up by 10%. Ja. Dat vind ik goed. Yay!
Waarschijnlijk is het heel dom, want bij dit soort spellen moet je nooit die hele dure dingen gaan gebruiken. Maar alsnog, ik ben slim. Kijk dan. Need an injector injection. Compete against the other players. Oh, dit gaan we even doen. Huh? Waar is die? Google Play. Play. Oh, wat? Oh, dit is mijn andere account, dit. Ha, dit is 115 dagen geleden opgeslagen. En Contested Territory. Jongens, dit wordt gewoon even een langere aflevering of zo. Round 9. Nou, ik vind het leuk. We moeten dus tot ronde 9 komen. Ik denk niet dat het kan met zo weinig. Ja, ik kwam hier. Daar past hij namelijk. Ja! Dus ik moet ronde 9 halen. Dan ben ik de winner. Maar dat is een beetje impossible voor mij. Zo, oké. Nice. Huh? Oh. Zo. Wat vinden jullie trouwens van de nieuwe banner? Waar overigens Bas niet op staat. Dat is niet vanwege de ruzie. Nee, dat wil ik. Bas is gewoon gestopt met YouTube. Ja, begrijpelijk. Wie wil dan even wat? Fucking begrijp je eens. Ik snap je, Bas. Mission reached. Nou. Hartelijk bedankt. Nou. Oh, ik kan er niet op klikken. Ja, hoppatee en run. Zo. Hij heeft een blauw streepje zo op zijn hoofd. Ik wil ook een blauw streepje op mijn hoofd. Oh. Zagen jullie dat? Dat was echt best wel pittig Blijf. Ah, dat dik viel. Waarschijnlijk was dat super kut voor jullie, omdat het heel erg hard geluid geeft. Oh, even kijken. Was dat te doen voor jullie? Ja. Nou? Nee. Ik weet niet. Zo. Regrow balloons. Oh, kijk. Deze ballonnen, dat zijn hartjesballonnen. En die hergroeien. Zeg maar, als ze rood zijn, dan kunnen ze blauw worden. Als ze volgens blauw zijn en ze worden weer geschoten door rood, dan kunnen ze weer blauw worden. En dan kunnen ze van blauw ook weer groen worden. Ik bedoel, het kan. De kans acht ik niet zo groot. Dat er een rode ballon in het spel komt. En dat die ongeveer hier is, terwijl die roze is. Kan. Het is mogelijk. Dus die ballonnen zijn niet fijn. Yay! Milestone reached. Oh ja, 5 bloonstones. Dat vind ik gers. Lead balloons move slowly, but are immune. Oh, kut. Ik heb eentje van die. Ach joh, die gaan we niet gebruiken. Die gaan we sparen. Oh! Ja. Ja. Oké, dan ben ik nu zomaar dood. Ik voel me trots. Het is mislukt. Had ik ook wel zien aankomen met zo'n defeat. Ja, ik wil graag ze keihard afmaken. Wie ben ik? Ah, Gijs. Tenminste, ik moet doei zeggen. Ik ben niet goed in doei zeggen. Ik weet nooit hoe ik doei moet zeggen. Dus ik zeg maar gewoon doei.